alsjeblieft. Zoermelk. Hallo. Ja. Jo. Wie fijn. Strakke daklien. Goedemiddag, morgen. Ja. Oké. Goeiedag. Goeiedag. Is die gewoon op de... Ik vind dat wel een mooie verschijning zoeken. Ja, Ja, je zei het ongeveer 8 keer. Jo. En op een gegeven moment... moest je nog even deze kant uit in? We worden sowieso, zei ik net, volgens mij gewoon heel creatieve mensen. Ja. We zijn altijd bezig. En het boek intrigeert me ook. Ja. Ja, van wie is dat boek? Dat is van de schreef, de vrouw heeft het boek geschreven. Dus dan ziet gij met Antoinette getrouwd. Ja. Dan ziet gij van Kersten Ja. en zij van Pieters. Ja. Ja. Is dat te geloven of niet? Als gij dat zegt, dan geloof ik dat. Ja. En waar is Antoinette? Dat is binnen. Kom maar, even naar die kant. Ja, wie lopen dan? Hier moet je ook even bukken, dat is op mij gemaakt. Inderdaad. Zuiver! Ja. Ja. Ik heb de deur open. Wat een leuke plek. Is toch zo, hè? Overal dingetjes wordt hier volgens mij herinneringen aan hebben. Ja. Ja, dat ook. Ik doe me even gestuurd. Moeten we het dus gewoon ook goed doen? Nee. Nee? Nee, maar ik heb je net in de bak gewerkt. Hallo! Je zijn een paar hele fijne lui. Staat dat erop, wat de meneer net zei? Ja? Dat er toch nog iemand is die ons fijne lui vindt? Aanwachten. Ik ken Wat denkt u? Dat was. Mag ik Antoinette zeggen? Zeker. Ja? Hallo Antoinette. Dag pas. Aanwachten. Nou weet ik het niet. Jo. Jo, ja. Hallo. En Rudy? Ja, radio. Dat is Rudy, die nooit in beeld komt. Ja, ja. Maar Net wel. cameraman van het eerste oor. De spiegel. Hé jong, Ja, ja. oh, heb je jezelf even... Ja? Kijk, ze wisten dan ook weer. Antoinette, Ja. de reden waarom we eigenlijk achter hem zijn gekomen, Ja. is dat boek. Hoeveel beuken heb je al geschreven? 11. Ik heb het 12e Nee. Ik heb het 12e af. En toen heb je weggenomen bij zijn kind het ook hier. Dat is mijn Valhalla zijn, ja. Het Walhalla? Ja. Maar toen moet ik even de kamer weer een beetje opruimen. Hè. Toch of je op beeld te zijn, ja. Oké. Terwijl, moesten de goede mensen even doorloten, Rudy? Ja. Doet me even door de indiscrete dingen even opruimen. Hè. Ja, de indiscrete dingen. Ja? Oh, hij knibbelt het nog mee. Je weet precies wat er bedoeld wordt. Dat ken dus 20 jaar. Hè. Voordat we het Walhalla, die Walhalla ingaan, Ja. Antoinette. Wanneer ben je eigenlijk gaan schrijven? Even denken, dat zal professioneel schrijven, ik denk wel 2015 gaat, ja. De best professioneel schrijver? Ja. Landelijke bekendheid, hè. Alle bibliotheken hebben een boek aangekocht. En ik ken ze eerder op je boekhandel, ik heb mijn boeken gekregen, hè. Ik ben even voor de lol begonnen. En toen denk ik, ik kan zo een boek schrijven, hè. Ik heb altijd jaar geschreven. Ik kan ook goed schrijven. Ik heb ook altijd Geer geschreven. Dat was eigenlijk de reden waarom ik in dit vakgebied terecht ben gekomen. Ja. Uiteindelijk iets minder gaan schrijven. Ja. Door de dingen die ik nou doe. Maar ik was vroeger op school altijd het jongske wat in tegenstelling tot anderen altijd verhalen schreef. Ja.
terwijl de rest van de klas een betoog ging schrijven bij een opdracht. Wat was dit voor een kind dan? Een kind wordt altijd in een fantasiewereld leven. Ah, En met het werkelijke leven niet zo leuk wordt. Dus dan ging ze gewoon automatisch in fantasiedingen leven. Hè. En ja, dus het eigenlijk van verhaaltjes schrijven is het overgegangen naar echt schrijven. Maar kijk, ik kreeg de diagnose MS, ik heb MS hè. En toen heb ik heel veel geschreven over MS en alle dingen begrepen. Ja, en toen had ik eens in de gang blijven over dat MS gebeuren. Dat heb ze toch hè. Doet me wat leukers. Dat heb ik ook gedaan hè. Dat is me goed gelijk. wanneer is die diagnose gesteld? 25 jaar geleden. Ja. Ja, in 86. Oké. Nee, wacht even, 96 strijd. 96. Ja, 96. Ruim 25, nu dit jaar 26 jaar geleden. Het zei zo, hè? Dat zei ze. Maar als kind schreef ze ook al Ja, ik weet dat ik op de show. de fantasie. Maar waarom wordt die leven als kind dan niet zo? Nooit leuk geweest. Vanaf de geboorte niet, nooit, nooit. Waarom niet? Nou ja, kijk, ik ben geboren als geboren tweeling, hè. Mijn tweeling is gestorven bij de geboorte. En heeft mijn moeder nooit met kinderen omgegaan. En is dat eigenlijk altijd dat een beetje een stempel op me gedrukt, hè. Ik heb nog 2 zusters en een broer, die zijn jonger. Ik word het oudste en ik heb altijd op voor mijn broer en zusters moeten zorgen, hè. De man moest je leven niet zo goed aan, hè. Dus het was een beetje belastend voor mij, hè. Daar is eigenlijk helemaal geen jeugd gehad. Nee, bij jou niet. Dat was eigenlijk kind en moeder tegelijk een beetje. Absoluut, ja. Absoluut. Dus het was niet zo'n leuk leven, eerlijk gezegd. Ik heb het leuk gemaakt, hè. Goh, Met schreeuwen. ja. Ja, echt waar. Maar ja, dus ik heb het toch eruit geslagen. Ben ze dan niet altijd enorm dankbaar geweest dat ze dat talent Zeker, is? zeker. Dat ze die plek... Ja. Want of dat nou een hutje, een boerhut is, of een kamertje, of een plek, of wat, die ga je dat niet nodig, want ik koos in die verhalen. Ja. Ik heb altijd gezegd, het schrijven, Vluchten. ik heb ervoor gezorgd dat je overleeft hebt. Ik heb kinderen overleven door het schrijven. Dat maakt het ook met geholpen natuurlijk, hè. Een beetje. Dat is hard van mij, hè. Ja? We zijn nu pas 50 jaar getrouwd. Pas 50 jaar getrouwd, of pas 50 jaar getrouwd? Pas 50. Dus, In de zin van kort geleden. December voor de wet en februari de kerk, hè, maar. Ja. 40 jaar. Goh. En Ja. mag ik dat zeggen? Ja, niet om te slijmuur, maar mag ik dat zeggen, maar dat ik dit drek aardig vond? Is er ook, hè? Heel lieve mens. Ja, maar dat heet iets. Ja. Ja. Dat is iets heel... Rustig. ja, ontspannen. En was ze geef, kreeg ze dan ook duk terug, hè? Ja. Ja. Ja, zo Maar moest het het is rustig. Ja, is rustig. En dat is waar we hebben ze leren kennen in, even denken, in, 50 jaar geleden. Dat woont, 50 jaar geleden, hè. Oh, wacht eens. Ziet je toen direct een paar boem getrouwd ook? 8 maandje nou. Moest ze nooit te lang laten slepen. Ik ben toen met mijn ouders naar Spanje op vakantie gegaan, dat wordt toen zo, hè. Ja. En ik word toen 19 aan de maand. Ja. En toen kwam hij mij nog gereden, hè. Nou, dat Costa Brava. En je weet dat, ik zat in die tent bij mijn ouders, hè. En dat was zo rotsachtig allemaal. En ik keek uit die tent, de pap keek over die tent, zo maar aan die tent, hè. Ik heb stoelen in zitten, pap. Maar dat kon je verloven, hè. Morgen voor de pap en donders naar bij Ja, dat was haar. bleek. Er zo'n pap met de blote vuur in de sandalen en er stiert er zo'n sneuzelvuur dicht. Ja, hij was een meutenbed. Ja? Ja, Ja, hij was echt dat- meutenbed, ja. En wat was dan het vervolg? Heeft zich er ook een tentje opgeslagen of Ja, dat heb hij gedaan. Ja, ik heb een, op gepaste afstand zeker? Uiteraard, dan staan we in de auto geslopen, dat bad. Ja, ik heb in de auto geslapen. In de tent mocht ik In de niet. tent mocht je niet, dat de kopie, hè. Wat een verhaal. Nou ja, we praten dan ook over 50 jaar geleden. Ja, ruim. maar niet, ze hoorden dat niet, hè. Oké, wie lang is ze in de auto moeten slopen? In wijk hebben ze van Nou, een week zijn we daar gebleven nog. Omdat we natuurlijk ook even naar de zee wouden. Ja, ja. En toen hebben we ingestapt. En toen hebben we gezegd van tata. Toen zijn we even gevaren.
Ik ben met teruggereden, hè. Ja. Wow. Dus niet met papa en man teruggegaan? Nee, maar ik moest wel een chaperone met me, hè. Mijn zuster. Dat is veilig, Oké, dus ondanks dat het de Costa Brava was en het toch denk ik aardig warm was die pap nog niet ontduurd na een week, Gans. Nee, dat is nog nooit geraakt, hè. Hoe lang is ze moeten knokken voordat ze het zeggen van hun schoonvader? Ja, ik heb net als ik er binnen rijden. Ja, dat is toch gauw gegaan. Oké. Dat is